Koningsdij, takom hier in Dokkum, mat een feest worden voor de hele gemeente Noord-East-Friesland. Daarom had de organisatie een ronde maken langs vertegenwoordigers van Oranjeverenigings- en dwarsbelangen. Daar is van gedachten wisselen en info over wat er mogelijk is. Daarom hebben we hiermee uitgenodigd. Er zijn natuurlijk mensen die graag naar Dokkum toe willen om de koninklijke familie te zien. Maar er zijn ook genoeg mensen die daar helemaal geen nacht in hebben. Die het hartstikke leuk vinden om in de dorpen van alles te bezien en te doen. En misschien komen er zelfs wel mensen van Boeten. Die ook een vleugje van de regio mij pikken willen. Dus we willen ook een soort koningskranten uitjaan. En daar kan ik alle activiteiten van de dorpen een plakje in krijgen. Gewoon haha activiteiten al verschoot van Koningsdij naar de sneurs daarvoor. Liekers de vrotrunning Kalmers weg. Oorendwarpen binnen nog ziekjende. Voor Koningsdij hebben wij zelf nog geen plan. Wij moeten eerst deze vergadering even afwachten. En we begrijpen nu dat in Dokkum een compleet Koningsweekend organiseren wordt. Nou ja, dus doen wij natuurlijk ook nog wat maar kennen als dorp zijnde. Dat we het net op de mandjes houden, maar op een orendij of meerdere dagen. Dus zullen wij nog even vergaderen met beide Oranjeverenigingen. We werden wat negatief gestemd door de brieven die we kregen met dachten dat we echt een feestje voor Dokkum. En wij moeten helpen te organiseren en dat ze via is, maar we thuis blijven. En hoe is dat gevoel nou? Dat is wat bijdraait. Ik geloof dat ze de brief wat verkeerd opstelt. Maar ja, ik geloof dat het uiteindelijk goed komt. Achter de schermen wordt nog hard werken onder de geerstalling van het definitieve programma en de route die de koning uiteindelijk door de stad Dokkum rinnen zal. Ook daarin krijgen dwarpen een lietse rol. Nou, op zich is er natuurlijk een verschil tussen de route wat de dorpen zich representeren kunnen uiteindelijk, maar er is behind plak. Maar de dorpen kunnen in feite zelf doen wat ze organiseren willen. Maar we willen het wel met elkaar als één verhaal naar boeten brengen. Voor 1 januari kennen de 52 dwarpen bij de organisatie onjaan dat ze meidoggen on het Koningsweekend.